wetter in de brievenbus. Tomke en Jannejoe watchen in het opblaasbad. Cornelia komt het u in. Hoi, Ze had wat in de boekenluk. ik ha een verrassing voor je. En het had een maatje mij wetter. Ik weet het al. Opblaaskrokodil. Nee, je reert het toch net. Ik hou van je elk. Een wetterpistool. Wetterpistool. Oh, yes. Joepie. Cornelia jouwt Jannejoe het grienliele wetterpistool. Dank. En Tomke krijgt een reet blauw. Oh, mooi. Ze zoeg je de pistool dadelijks vol met wetter. Nou, ik buit je dat ik voortkom. Als buit ze mij nog weer. Ja. Ja, dat domme. Cornelia wie het spuitje. Dat is leuk. Ze draven achter Cornelia aan. Maar zij verdwijnt gauw in de keuken. Oh, nou. Pas maar op, Tomke. Ik spuit je die buk en die pilm wiet. Kan me niks schelen. Ik spuit je die holle in de klets. Romke, je Tomke en Jannejoe in de tuin leidjen. Nieuwsgierig stekte de kop om me door. Oh ja, Romke ek. Kom maar, Romke. Ik heb een hele leuke verrassing voor die. Een verrassing van mij? Echt weer? Oh, wat dan? Dit En wie is de verrassing? Vind ik dit aardig filmpje? Maar ik kijk een keer zitten. Het maaiwol van Jannejoe. Oké. Maar eerst moeten we wetter in uit het zwembad. Het pistool is leeg. Ik spuit je de bloemkes wierd. En de spin in de hagen. Oh ja, en Tomke zien trekkerke en zien slippers. Ja. Nou wil ik weer, Romke. Ja. Wat zullen we nou nog meer wie het spuitje? Ik weet al wat. Kom maar mij. Ze rennen achter Tomke aan de straten in. Tomke wiest naar de brievenbus van juf Klaske. We kunnen mooi in de brievenbus spuitje. Liet beetje wetten, dat in het neert. Oh ja, ja, dat is spannend. Dan spuit je ik in de brievenbus van Boerman Pieter. Voorzichtig rennen ze naar de brievenbussen daar. Ja. Kenny en Shotharn. Tomke doet psst met zijn pistool in de brievenbus van juf Klaske. Het wetter spuit de gong in. De matten wordt wierd en de gordijn nek. Tomke draaft voort. Jannejoe, die spuit de kranten van boerman Pieter wierd. Wat is dit een mooi spultje, Tomke. Zo, er zijn nog meer brievenbussen. Oh ja! Ze draven naar de brievenbus van Beppe Minke. Die had krek een mooie kaart in de bus kregen. Jannejoe spuitte de hele kaart wierd. Zullen we echt nog door de brievenbus van dokter Prikstra spuitje? Ja. Dwars nou dat wel, Tomke? Ja, tuurlijk wel. Ik draaf gewoon dadelijks het voort. Kunnen me lekker net pakken. Sst, zachtjes. Ja, sst. Stil sloepen ze naar de voordeur van dokter Prikstra. In het door zit een brievenbus met een klep. Heel stil stekken Tomke en Jannejoe het pistool een eindje terug het gat. Kenny en Shotharn. Dokter Prikstra rent krek in de gong. Ik heb de brievenbus. Even zien of trekpost is. Maar dokter Prikstra shot geen post. Dat is gek. De klep van de brievenbus die het wel een eindje hiepen. En er steekt wat uit. Hoe kan dat nou? Hij loert terug het gat naar boeten. En dan...
Ja! Dan spuit je Tomke en Jannejoe de wetterpistolen leeg. Op een bril van dokter Prikstra. Die bril. Wat verdogen je een spuitje wetter erom in brievenbus? Oeh, draven, Jannejoe, draven! Te let. Dokter Prikstra had de door al iependiën. Hier komen! En draaft zonder bril naar boeten. Bij het hekje kriept er mij hier gewoon Tomke vast en mij de oren gewoon Jannejoe. Rusjen, waar hebben we hier? Ik sjug het al. Tomke en Jannejoe. Wit Cornelia dat je hem dit toch? Nee, echt net. Nou, Dokter Prikstra brengt de twee dogenierten bij Cornelia. je bent het wat ogen niet. Die shot raar op. Wetter in de brievenbus een spuitje. Alle post wie het. Hoe kom je hem erbij? Verstraf. Pas ik een skofkoppen wetterpistool. Een paar nachtjes sliepen en dan kiezen ze weer ophalen. Oh, dat is een heel goed idee, dokter. Ja, En dan nou maar kou, maar een doek naar dokter. En naar juf Klaske en Beppe Minke om een brievenbussen droeg te poetsen. En wat zei je hem dan? We zullen het nooit wedwaan. Nee, echt weer net. Oef. Mooi zo. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.